Francine, heeft ze dit allemaal alleen gebouwd? Peter heeft me gewoon geholpen. Beetje hulp heb ik gehad bij de opbouw. Dat is oké. Ja. Ik ben benieuwd. Ja. De uitvoering. Ja, die doe ik wel goed. En dat is Brigida. Ja. Waarom heeft Brigida een schelp op de kop? Brigida, als je informatie van Brigida gaat zoeken, dan heeft ze eigenlijk een fakkel, een vlam op de kop. En ik vond die vorm van de schelp wel het idee van een fakkel hebben. Dus ik kon je beeld eigenlijk zo puur gooien als het was. En er zat al een gaatje bovenin van water wat er gedruppeld was. Dus daar heb ik die schelp in gezet. Als symbool van de fakkel? Ja, de fakkel. Ja. Heeft dat iets met energie te maken dan? Ja, nee, het heeft met je geluiden van vreugde te maken. Wat de mensen toen dachten. De koe huurt er ook bij, die stijgt eronder. Dat is een van de dieren die bij Brigida huren. Dus dan, ja, dat heb ik in een buksje gevonden. Dan? Ja. De kaboutertjes huren bij Tanfana, dat is die godin. En die gaat over alle wezentjes die in sprookjes voorkomen. Kabouters, elfjes. Die hebben een eigen godin? Ja. Noem de naam nog even, want er kwam net een vrachtwagen voorbij. Tanfana. Tanfana? Ja. En in Nederland hebben we ook nog ergens een plek waar nog een tempel van haar is. En dit is Nealania, dat is de godin van de zee. En daar is ergens in Nederland en zee ook nog een tempel van. Dus er is heel veel in Nederland als het wet te vingen en te krijgen. Dus als we het over de god van de zee hebben, dan is het altijd Poseidon, hè? Ja, maar dat is dan of de Romeinse of de Griekse, weet ik niet precies. Maar dat is een echte Nederlandse godin. En in vroegere dagen, mensen die op het schip zaten, matrozen en zo, die brachten offers aan haar voor een goede zeevaart. En ik geloof dat het in Middelburg dat er nog een tempel staat aan haar gewijd. Nou doe ik altijd dat ik, niet in de laatste plaats door de opnames van onderweg, dat ik redelijk goed op de hoogte was van de dingen die er spelen en geschiedenis en zo. Dit is echt allemaal totaal nee voor mij. Dit moest ze neem ik aan heel druk uitleggen. Nou, soms. Niet iedereen weet dat dit hier is. Hè. Stel nou dat er mensen zien die zich hiervoor interesseren. Ja. Mogen die dan komen kijken? Ja, tuurlijk. En dan krijgen ze van deze rondleiding. En maar zeker. Wat vindt Sticht ervan? Dan kan je vragen. Luna. Ik ben er zelf niet zo mee bezig. Niet? Nee. Nee, ik ben er niet zo mee bezig. Maar die kent die moeder al die ganse leven? Zeker. Is dit iets wat bij haar past? Ja, zeker. Ja? Dit past heel erg bij mam. En het heeft niet altijd gespeeld, maar zeker de laatste jaren speelt het veel meer. En dat huurt ook bij mam en dat vind ik verder wel niet erg of zo. Dat bij mam huurt. Wie zou zich die moeder in een paar zinnen karakteriseren? Luna. Spontane, zorgzame, spirituele vrouw. Ja, spiritueel, absoluut. Want ik ben kinesiologe. Ja. Help ik even, Francine. Door middel van spiertesten zoek ik onbalans, stress op en die breng ik weer in balans. Door middel van spier? Testen, ja. De testen de spier. En als die door iets in onbalans zit met een thema of een plek, dan geeft de spier een reactie. En door werd ze van oké, er zit een onbalans op. En dan ga ik kijken wat ik nodig heb om die weer in balans te brengen. En wie duist dat dan? Mensen liggen op een behandeltafel en ik gebruik meestal deze spier die ik bij hun test.
Is dat wat veel mensen denken van ik heb spierverkramping? Nee, dat kan echt alles zien van psychische klachten tot lichamelijke klachten. Het staat eigenlijk er los van. De duizen alleen via de spierduizen testen. Ook de stress weghalen, bijvoorbeeld voor als het tentamens is of die re-examen. Dat is die stressstoffen weghalen of dus heel erg angst voor spinnen of een fobie voor iets. Wat is die goede ervaring? Ja, ik ben van mijn re-examen, van mijn examens. Allemaal in één keer gehad. En van tevoren had je zich toch wel dikke ziereneuvel gemaakt? Ja, zeker. Ja, en mam heeft dat... En dat werkt? Ja, of het toch nog komt dat ik zelf goed geleerd heeft. Dat is niet bewijzen. Nee. Maar ik denk zeker, baat het niet, gaat het niet. Dus ik denk zeker dat dat geholpen kan hebben. Ja. Peter, hè? Ja. Wat vindt Sticht ervan? Ja, ik vind het heel interessant. Het is niet mijn wereld. Maar het werkt wel. Ja. Hoe weet ze dat? Nou, dat waren de mensen die echt met stress hier zijn gekomen, dat ze toch wel gaat opklaren en wat meer de weg terugvindt, om het zo te zeggen. En zelf moet je ook zeggen, want ik lig me ook op de behandeltafel en komt het rust. Dus. Hoe lang weet zich dat al? Wat? Dat het werkt? Dat kent? Ja, al heel lang. Heb je er een opleiding van gevolgd? Ja, ik heb allemaal losse modules gedaan, maar er is ook een kinesiologie-school in Nederland. Kan ze ook via die school doen, maar ik heb het allemaal in losse modules gedaan. En eindelijk per jaar komt een Australiër, Hugo Tobar, en die geeft les erin. En dan ga ik erin en ben ik weer een beetje bij, heb ik weer wat nieuws geleerd. Dus die kinesiologie ontwikkelt zich ook nog altijd als... Ja, het blijft in beweging. Ja. Hoeveel collega's heeft hier in de regio? In de regio niet zo heel veel, een paar, maar landelijk, als we een cursus hebben, dan zien we gewoon met 30 man van gans Nederland. Maar betekent dat mensen van heinde en verre komen bij dich op de... Ja. Soms wel en soms ook niet. Nou is het wat minder met de corona, dan gaat het allemaal wat... Maar in principe wel, ja. Dat staat, die kinesiologie staat los van dit. Ja. Maar helpt het zich op de een of andere manier? Dit helpt me persoonlijk. Ik zie die godinnen eigenlijk als archetypes. En we hebben allemaal archetypes. Hè. Dat is een soort een kenmerk van zichzelf, een bepaald onderdeel. En die helpen me om mezelf een beetje te ontdekken. En hoe ik zelf in elkaar zit. Dus eigenlijk die godinnen zien een soort van archetypes? Ja, die kan ze als archetypes zien. Hè? Want elke godin die heeft een bepaald aspect. Bijvoorbeeld Ostara. Daar linken we van vroeger uit de Pasen aan. Eastern heette dat vroeger ook. En wij hebben het nou het Joodse feest genoemd. En dat ligt dan meer op Pasen. Maar de meeste landen, ja. De meeste... Eastern komt eigenlijk van Ostara dan? Ja. En is er een godin, worstig dich dan het meeste mee identificeren? Eigenlijk Nealania wel. Die op een of andere manier de zee, ja. Best zich dan ook immers de Hugeer? Bij de zee is of op de zee is? Nee, maar ik heb wel wat met water. Niet per se de zee, maar een meer, water. Ja. Maar we hebben een hele fijne viever, daar kom ik echt tot rust. Dus toch de aardse dingen? Ja, is ook gelinkt aan de 4 elementen. Hè? Aarde, vuur, water? Ja. En? Vuur, water en? Lucht. Lucht, juist. Nou, voor mij is lucht in het oosten, het vuur is in het zuiden, water ligt in het westen en in het noorden ligt aarde. Maar dat is voor iedereen persoonlijk. En waarom is die verdeling voor dich zo gedaan?
gevoelsmatig wat. Ja. Dus vandoor dat Nyalania ook op het westen staat deze, want daar is het westen. En de vlaggetjes? Dat zijn de Chinese vlaggetjes, hè. Daar stonden gebedjes op. Ja, die hangen ze in de wind, zodat die gebieden met de wind doorkomen waar ze verhuurd kunnen worden. Dat is een beetje wat ze ook in de Himalaya. Ja, dat. Dus ja, ik pak overal uit wat voor mij werkt. En dat is geen echte eindgodsdienst, maar er zit overal wat in. Ik vind het zo bijzonder. Maar dit is, ik gewoon heel graag naar de Viever toe om tot rust te komen. Ja. Terwijl ik dan zou denken van dit is die. Ja, maar dit is die kerk. Dit is ook heel rustgevend. Maar soms is het wat anders nodig. Hè? Een bos kan ook heel fijn zijn, maar ik heb net water gedaan. En hij is geen water, dus dan moet ik de kant op. En waarom hebben ze voor deze plek gekozen? Omdat het is pal aan een drukke weg, maar wel pal aan de weg. Hij was qua bomen al in een cirkel. En daar heb ik op voortgeborduurd. En afscheiding gemaakt, ook dat de hondjes er niet in komen. Anders dan plassen en poepen, die heeft ook alles vol. En Peter heeft met mij geborduurd? Ja, ik heb die ideeën en hij maakt het aan mij. Ik moet dat maken. Ja. Slangen? Bij het zuiden huurt de slang. Even kijken, zuiden was niet, aarde was het noorden, bedenk ik? Vuur. Is de slang vuur? Nou ja, het is een combinatie. Hè. En bij het zuiden huurt de slang, maar ook vuur. Dus combinatie van. Ja, even nooit. Sommige dingen wel, ja. Bist je er nou de hele dag mee bezig? Nee. Dat kan ze ook heel makkelijk loslopen. Ja, zeker. Ja. Hoe moeten we dit dan noemen? Een hobby? Ik weet niet wie ze dat, een manier van leven, misschien een hobby, een combinatie ertussenin. Oké. Heb je nog meer kinderen? Ja. Wie groot is het gezin? 4 kinderen. 4 kinderen? Ja. Oké. Ja.